Hiermee is Poppy Pop-up geopend. Maandagochtend werd de pop-up store van het Rijland College aan de Grote Straat geopend. De VMBO-leerlingen van het vak ondernemen werkten er een heel schooljaar naartoe. En wat komt er nou allemaal bij kijken bij het openen van zo'n winkel? Oh, best wel heel veel. Je moet beginnen met alle spullen die je gaat verkopen. Dus we zijn druk aan het ronselen geweest bij vrienden, vriendinnen, collega's, leerlingen. Iedereen die maar spullen over had. Nou ja, je moet ook je winkelpand hebben. Dus een collega van mij is daarmee bezig geweest. Dan moet je personeel hebben. Dus hoe gaan we de leerlingen verdelen? Want we kunnen niet met 50 leerlingen hier de hele week gelijktijdig zitten. Dus dan hebben we een mooi schema gemaakt. En dan het inrichten, het schoonmaken en dan natuurlijk het verkopen. En straks na afloop weer opruimen. Wat wordt er dan allemaal verkocht? Nou, we zijn begonnen met kleding en speelgoed. En langzamerhand is daar van alles bijgekomen. Dus we zijn echt een heel eclectisch geheel van kleding, speelgoed. De techniekafdeling heeft een aantal soort van wagentjes gedoneerd die zij hebben gemaakt met leerlingen. We verkopen bekers, we verkopen beeldjes, echt van alles. En waarom hebben jullie er dan voor gekozen om de opbrengsten te doneren aan de speelgoedbank? Omdat ik zelf altijd vind dat je geld wat je verdient met de leerlingen niet zelf mag houden. Dus ik wil het altijd ergens in investeren. En we hadden zoiets van, nou, een goed doel is heel belangrijk. En dan vooral niet een groot goed doel, maar echt lokaal. En wat past bij de winkel? Nou ja, speelgoed, speelgoedbank, lokaal. Dus vandaar dat wij de speelgoedbank gaan sponsoren. Wanneer is het project geslaagd? Nou ja, het is natuurlijk super geslaagd als de winkel leeg is verkocht. Maar dat zal niet gebeuren. Dus alles wat we overhouden gaat gewoon door naar volgend schooljaar. Want dan hopen we weer zo'n mooie winkel te kunnen openen. Maar het gaat er gewoon om dat alle leerlingen hier in de winkel zijn geweest en kennis hebben kunnen maken met het echt in een winkel staan. En dat is ons doel gewoon.